Hallo girl, we gaan het met jou. Goed en met jou? Als net die arm wat tikkie pijn. Nee, dat moet gezond. Dankie. Mijn 60 januari. Ik had het van u dood. 3. Oh. Hallo, en wat maak jij hier? Hallo, weet je, ik krijg zo lang. Ik ook. Kan ons in een verhouding? Ja, maar dit is een verhouding hier. En ik heb alles verkeerd. Oké, ik zal het stil blijven. Mijn broer gaan het vandaag. Gaan het hier. Mijn broer, ons moet een plan maken om mijn mensen terug te krijgen. Ja, ik denk zo. Kom je in je Kijk, ik ga nu komen als ik je boyfriend was. Je mijn maat niet geroepen. Oké, zo. Oké, is recht. Ik ga naar de kop. Oh, ik wou naar dat te kunnen. Je zijn elektrisch. Kom eens hard, ambulance! Kom nou! Pleinstraat 26, emergency! Waar is het? Lano is gesteerd! Waar zo? Waar is jij van Lano af? Niks, ik heb net gehelpen. Ja, jij laat jullie weer elkaar. Nee, hoe kan jij dat? Ja, ik kan het zomaar zien. Ik heb net zijn arm gehouden, dat is aan. Nu loop. Waar? Ja, die sugar zijn nou klaar. Die sugar is klaar, maak je er nou. Echt gevangen. Zien jullie? Ik ga zeggen, rijd die straat in. Nou worden jullie... Nou, deze dag in Friends of You. Kijk jullie nou in de future. Hé, waar is die gebeurd? Laat ons dat kaartje zeggen. Ik ga zien hoe like ik. Baby, hoe kijk je bent zo? Ze van me. Staat op met jou een beetje ongemakkelijk. Hoe kan je Wie goed is nou die? Wie goed is dat? Oh, jullie duivels, kom en dan zijn alles al daar kan varen. Oh, wat doe ik aan mijn soorten? Ik heb gezien dat ik daar mannen. Hij is gescoord. Hey bra, ik denk als het tijd voor die waarheid. Oké, zo. Jullie was nou zo. Ja, als er recht. Hoe kan jullie die mannen zo? Oh, jullie smaak zo. Lano, vergeet me mee. Nee, jullie was nou. Oh, je scammers. Ik hou van je stijl. Oh, Lano kan je me zo leuk. Met jou mee kan ik nou lovely. Wie zeg je met die mannen zoveel kochen? Don't judge others by books by its cover. Niemand je me echt denk, ik ga maar naar de op. Kamu kan je zeggen dat u lovely. Yo, je was het in mijn man.